Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Carvitaal, Bakkerij Vonken en Brandbier. Klokslag 12 uur hij in het hart van Heerlen op deze vastelovens diensdag. Goedemiddag, fijn dat het erbij zit. Met excuses van ons, we zijn 2 dagen te laat. De koeter voor vrij weinig aan doen, dat had alles en dat hadden we waarschijnlijk wel metgekregen met de weersomstandigheden van afgelopen zondag te maken. Dan terug normale grote optocht van Heerlen. Vooral even 2 dagen moeten wachten. Daarom gaat het net minder schön werden. 211 groepen, waans en Einzelgänger. Ik zal het nog een keer. 211 zijn het toch. Het is een enorme optocht die hier vanmiddag voorbij ziet gaan trekken. En daar moesten nog op kennis voor gaan. Daar hebben we ook volop in huis gehaald. En dan ben ik blij dat mijn co-commentator hij is. Dat is opperwingbuul Paul Munnings. Paul, goedemiddag. Goedemiddag. Die de tweede optocht werd het, hè? Dit is mijn tweede optocht, ja, dat klopt. Had ze nog genoeg gedacht over vorig jaar, nog gezwet, wakker gelegen? Nee, ga niet. Het voor vorig jaar, dat heb ik vorig jaar ook gezegd, oor een belevenis. En dat weer de twee weer geweest. Ja, 4 kieken samen, Paul, even omhoog. Ja, dat ziet er goed uit. Dat is blauw nog. Een paar wulletjes, maar ach. Ja, en de wing kunnen nog van de goede zie, dus. Voorhand hij een enorm draaiboek liggen. Ja, daar gaan we straks van alles van merken. Daar is een en ander in veranderd. Want ja, we zitten net op de dag waar we huren te zitten. Er zijn heel veel optochten in de buurt. Ik denk aan Landgraaf, Kerkroo West, Egelse gaat ook horen. En ze zijn er nog wat meer. Dus verkrijgen gaat groepen die er normaal net zijn. Er zijn groepen net die er normaal wel zijn. Mag allemaal net uit. Het gaat allemaal kleur geven. En de lui met de wandelshow aan, die de sprintjes gaan trekken. En die met al die leuke deelnemers gaan kallen. Die stond neer voor mij onze flitsende straatverslaggevers. En dan is het Ladies First, Lonneke Lene. Ja. Leuk dat ze er bent. Dankjewel. Bent je de eerste, hè? Ben je de eerste, Wie spannend is dat? Heel eerlijk, nu beginnen het een beetje te kriebelen. Hey, vertel even, want veel u weet het misschien net. Wat is normaal gesproken die positie een beetje in de Heerlijkse vasteloven? Nou, ik zit in een carnavalsgroep met alleen maar vrouwlu en de dochters. En verlopen de schikkerjaar de optocht met. Ja. Dit werd mijn eerste optocht tegen net metlopen. En volgens mij in 25 jaar. Dus, worden ze beledigd? Nee, ze kennen dat toch wel heel goed zonder mij. Ik kan niet beloven, dit werd net zo leuk. Dat denk ik. De geroutineerde straatverslaggever, dat is hij met de versleten wandelschen. Dat is natuurlijk Rob Dijks. Dag Rob. Hallo. Hallo. Ja, daar gaat ze weer, hè, jong. Ja, heerlijk hè. Ik zag dit toen straks al. Ik ga toch op deze dinsdag het zondag gevoel. Ja. En dat betekent dat ik nog een paar dagen te goed aan voor de vasteloven. Het is een groot gevoel. Rob, je deurig pis aan gewoon hoofdvasten, ja, zeg maar. Zo gaat. Ja, Oké, dus winter in de maan verkleed door de cafés en hele ziet gewoon de komende weken. Dat is Rob Dijks. Ja. Rob, als even gauw natuurlijk ook door het boek gebladerd. Het grote optochtboek. Wat verhuis ik niet zo op? Wat wil het leukste? Ik denk dat er heel veel leuke Einzelgänger zijn. Ja. En ik ga nog een paar foto's al van grote wagens gezien. Ja. En ik moet zeggen, dat wordt indrukwekkend. En ik hoop dat die er zijn, hè. Dat is toch nog even afwachten wie het gaat lopen vandaag. Goed, hier gaat nu warm lopen. He. Ja, ook als voorzienig trek op de achtergrond hakkenbillen. Dankjewel Rob en Lonneke, succes. We spreken ons nog. Ja, en het verplaatsen van een optocht, dat gaat voeten in aarde. Het bericht is gouden duurhoed, maar dan. Daarom vroeg ik de optochtleider Thijs Grim even erbij. Eens even kijken wie met de wallen is. Thijs, goedemiddag. Goedemiddag. Gaat het? Het gaat helemaal goed. Ja. Dit is niet niks, hè? Ik bedoel, wij zeggen leuk, we komen dinsdag, we gaan dat gewoon dan doen. Maar ja, dan begint het pas, hè? Dan werd het geregeld, maar we maken het. Ja. En we zijn druk bezig. Komt goed. We hebben een enorme draaiboek van u gekregen. Daar is veel aandacht aan besteed. En we kunnen eigenlijk concluderen, daar klopt niet veel meer van. Hè? Op het moment niet. Nee. Alles gaat door elkaar. Was ze zelf eigenlijk wel in die koop wie het gaat lopen? Nee. De groepen zijn op Bekkerveld. Ja. Laten ze vertrekken en we zien het. We gaan zien wanneer de groepen gaan vertrekken en dan we gaan het zien. Okay. Alles door elkaar. Als er wel zijn? Uiteraard. Oké. Wie ik jaar. En wat is die rol precies? Toen geeft hij alles in de gaten houden en gewoon geneten? En zorgen dat het toch loopt. Dat we een beetje een mooie tocht krijgen. En dat we op tijd binnen zien. Ik ben blij dat ze net hoesten zingen vanmiddag. Hè? Ik ook. Daar had voor Angela voor gevraagd, Paul. Want je had er is een soort nieuwe start van deze optochtdag. Ja. Je wilt hele laten zien, niet alleen met waans en groepen en Einzelgängers, maar de muziek speelt een rol. Ja, dat had ook te maken met ons seizoensmotto dit jaar. Daar ze nog omhangen. Hele zingt met vastelovend. En ja, dat willen we ook uitdragen. De muziek die niet alleen Heerlijkse slagers, maar de Limburgse slagers, toch heden met de vastelovend. Niet de rampentampenmuziek. Nee. Dus wat hebben we hier ook bedacht dit jaar? We gaan nog gewoon beginnen met zingen. Zelfs niet 4, maar 4 gaan zingen. En we hebben artiesten die hebben ook meegedaan aan het slagerconcours. En er is je steeds verdig, of op het letten Zwedig niet. Dat is er Gilles Praus, die is derde geworden op het slagerconcours. En hij gaat zingen het Suzy met de jacuzzi. Gilles Praus.
Susie hou een goed idee, verlopen met de optocht met. Samen in een bubbelbad, wie vinkste dat? Ik zag dat is me grammigaal, maar wel net naks, dat is te kaal. Een zwembroek liegt het mij wel gaat, al breed het kort buffet. Met het Susie in de jacuzzi. Een optocht lang aan de gang. Met het Susie in de jacuzzi. En God voorbij af, dan weer in de galaaf. Er stond zo ding op het internet zo te zien. Leek me dat wel gaat in de kleuren rood, geel en groen. Dat bestel ik me gewoon. Der prins der wol oogingplek, de bleek een echte watergek. De pekske interesseert niet meer en liet zich hier in zwembroek zien. Met het Susie in de jacuzzi. Een optocht lang aan de gang. Met het Susie in de jacuzzi. En gewoon voorbij de gaaf, dan weer in de galaaf. Hey Susie, kom in de jacuzzi. Lekker spatterijnbad. Kijk door al die lui. Alava. Dups in de prins. Spring er maar mee, jong. 1, 2, 3. Met Susie in de jacuzzi. Een optocht lang aan de gang. Met Susie in de jacuzzi. En gewoon voorbij de gaaf, dan weer in de galaaf. Met het Susie in de jacuzzi. Een optocht lang aan de gang. Met het Susie in de jacuzzi. En gewoon voorbij de gaaf, dan weer in de galaaf. En gewoon voorbij de gaaf, dan weer in de galaaf. Gilles Proest wordt dat met Susie in de jacuzzi. Goede hoge ogen op de heerlijke leedjesavond. Afgelopen januari hij boete op het Pancratiusplein. Neer van mij steed in de maan in een vrije tijdstenu, want daar had het ganse jaar door van alles te vertellen in Heerlen. Maar nu is de stadsluiter netjes naar de hoegeet gegaan, zo wie dat moet. Burgemeester Emiel Roemer, goedemiddag. Goedemiddag. En in het plat gewoon eigenlijk. Nou, hou het maar op verstaan. Praten zal ik maar niet doen, want dan verstaat de rest van Heerlen het niet meer. Ja. Ik zie hier netjes een bordje met de Heerlen. Had er niet een kleintje box meer nog ondergemoeten eigenlijk? Nou, nee, doe maar niet. Hè. Hier in Heerlen hou ik het gewoon netjes bij Heerlen. Ja. Heerlen is je vastelovend. Ja, dat is fantastisch. Het is echt een fantastisch feest. Het weer heeft niet helemaal meegezeten, maar als je ziet wat de mensen allemaal met elkaar, voor elkaar doen, het is geweldig. We kunnen de leiding over de stad rustig aan de prins overlaten deze dagen. U gaat wel nog over de openbare veiligheid en de orde en dat soort zaken. En dan krijgen we dus te maken ineens door weersomstandigheden met een verplaatsing van zo'n optocht. Dat is niet niks. Nee, zo'n besluit neem je ook niet zomaar. We hebben met de organisatie, met de veiligheidsmensen, met de politie echt ook goed overlegd. Wat wordt het weer nou precies? Kan het wel, kan het niet? We zitten hier toch in een dichte bebouwing. Zou het hier wel kunnen, maar uiteindelijk hebben we voor veiligheid gekozen. Het moet veilig zijn, anders moet je het echt niet doen. Nou, zondag is het wel bewezen. Het kon ook echt niet. Nee. En dan zit er dan nog druk op omdat er ook een tv-uitzending is of maakt dat verder niet uit? Ja, natuurlijk. Heel veel mensen houden er rekening mee. Dus je bent echt aan het kijken naar alle vrijwilligers. Zouden die op dinsdag kunnen? Kan L1, want we willen toch ongelooflijk graag dat het uitgezonden wordt. Daar zijn we ook heel erg blij mee. Maar dat kon bij jullie, dus dat scheelt allemaal. De politie die kon het allemaal nog regelen. Maar uiteindelijk, ja, het zou mooier zijn geweest als het op zondag was. Maar als het niet anders is, dan is het niet anders. Waar is Emiel Roemer zo de rest van de dag te vinden? Kan hem voor in de Wiertschaften zo links en rechts tegenkomen? Nou, dat zou zomaar kunnen. Ik heb bij de sleuteloverdracht ook gezegd, ik kan nu vrijheidje gaan jagen wat ik wil. Dus ik ga me hier lekker straks in het feestgedruis mengen. Wat is toch favoriete Heerlijkse slager, tot slot? Nou, ik vond bij de sleuteloverdracht wat de laatste tijd toch al erg mooi is neergezet, het Heerlijks Volkslied. Vond ik wel heel erg mooi. Dat kwam er echt in en je zag ook de hele zaal er echt van genieten. Dus laten we die dit jaar maar op 1 zetten. Oké, die gaan we dan vlak voor 12 uur vanavond met z'n allen nog even 1 keer zeggen. Emiel Roemer, burgemeester van Heerlen, geniet ervan. Schöne van Sloven. Jullie ook, dankjewel. Paul, de muziek hè? Daar ging het hem. Ja, Heerlen zingt. Ja. Heerlen zingt, ik geef hem de muziek. Dus de volgende zanger staat fertig. En dat is de winnaar van ons slagerconcours. Niemand minder wie de bekende Frits Pelt met Zo Sint 4.
Frits moet beer tappen, hè. Daar had een café in Heerlen. Dus je kunt nu rechtstreeks met een tas koffie uit het café rennen. Ik denk dat er de microfoon in Henk heeft geduid en op ons provisorisch ingerichte podium. Want ja, alles is verplaatst moeten worden, niet alleen naar optocht, maar ons als klingen, Heerlijkse buun. Maar het kunt goed, is hij met de traditionele bondmuts op. Stelt zich voor de weertje van de concurrent. Vind ik ook wel echt vastgelovend dat het hem door gaat brengen. En ik denk, Paul, dat het gaat lukken. Frits had de microfoon in de hang. Ja, hij stelt zich verder. Er winnen de slagen van Heerlen nogmaals. Hè? Ja, zo zijn 4. Zo zijn 4. Frits Belt, op het Pancratiusplein. Het is net de eerste keer dat ze gewonnen hadden, maar het was wel lang geleden. Wie voelt dat om weer een keer te winnen? Ja, enorm. Zet de microfoon even erbij. Sorry, ja. Enorm op. Ja, het overkomt me gewoon een beetje. Ik doe het al jaren met en ik vind het helemaal leuk om tweede of derde te worden. Maar dit jaar wordt het eerste, ja. Dat geeft het zich, hè. Hey, en wie had dat slagenconcours zich zo ontwikkeld de laatste jaren als dat vergelijkt met vroeger? Nou ja, we zijn natuurlijk ooit begonnen in de 80er jaren met een beetje die songfestival formule, om het maar even zo te noemen. En dat zijn hele leuke avonden geweest. Maar omdat we het lang aan 11 november de dag hand vastgehouden, is het een beetje ingekakt, kan ze zeggen. En Hand de Winkbulen een paar jaar geleden weer opgepakt, eigenlijk vorig jaar, door het boete te doen voor de Prinsuitropen. Wat ik eigenlijk een beetje toch wel jammer vind dat ze er geen apart evenement meer van maken. Maar het had wel gewerkt. Goed zo. Lonnie, hou zo nog uit? Ja, Frits, is het net het schat voor dich om erop te lopen? Want volgens mij lukt zo hem nooit, of wel? Ja, dat klopt. Ja, maar waarom niet? Ja,
Ja, vertel het me, Lonneke. Ik ga een paar andere dingen te doen. Goed, Frits, had je nog één liedje voor ons in petto? Ja. Dat maakt ze nu gaan zingen. Krijg je een microfoon, dan gewoon een beetje bij die staan. Okay. Want dat is een betere microfoon, aan ik begrepen. Dat gaat het. Ah, zo. En de Schoenkelwagjes zingen, hè? Lekker. De enige echte, oude vertrouwde, heerlijke Schoenkelwals. Zullen we hier kniepen? Snap dich vast. Ik snap Lonneke vast. Carnaval vieren, kannst du dich leren, wat ging's af aan. Blinkst du nog wel bij de man op een hel, dan leert ze het jonkelen aan. En de man die deed dit, en doe die smit, de zins en jonkels met. Kom, jonken, is er ik, ons met. Is nog egal, wanneer ik zit. Want of jong, krank of gezond, alles zit met. Kom, jonken, is ik ons met. Wist het te goed, vuur op de schoot? Wist het te goed, vuur op de schoot? Zetten ze het ding op een schokkelveert. Du schnaps dich vast en was wel niet spas. In het schokkelen wist ik het weer. En het veert dat deed dit, en doe die smit. De sings en schokkels met. Kom op! Schokkel is een ik ons met. Het is nog egal, wanneer ik zit. Want oud of jong, krank of gezond, alles zit met. Kom schokkelen, ik ons met. Het carnaval is, overal bal is, wie nu heerlijk. Ah! Het carnaval is, overal bal is, en weer gelach en gesjonkeld werd. Dan is het met, en dat je vergeet, dat de watten als kind had geleerd. Gans heerlijk deed het, en doe die smit, de sings en sjonkels met. Kom, jonken, ik ons met. Dat gaat hè. Het is nog egal, wanneer ik zit. Ik zou eens in midden met jonkelen. Want oud of jong, krank of gezond, alles niet met. Kom, jonkelen, schrik, ik ons met. Kom, jonken, ik ons met. Nog even de overdrijven. Het is nog egal, wanneer ik zit. Want oud of jong, krank of gezond, alles niet met. Kom, jonkelen, schrik, ik ons met. Wauw. Ik kan ophuren met Schoenkelen, Paul. Nee, dat Schoenkelwals, Frits Pelt wordt dat. Even eerlijk, wie vaak had ze door op gesjonkelen in die leven? Meer of minder weer 11.000 keer? Ik denk meer. Echt wel, hè? Ja, Dit is toch knallen van Heerlen. Door de jaren heen. Ja, zonder meer. Frits Pelt bracht dat bekende liedje van Wielknieper, dat eigenlijk in Gans Limburg metgezongen en metgesjonkeld werd. Heerlen zingt met vastelovend. Paul, even over uw motto. Doe als opperwing, hast du überhaupt de handen? Beslist u dit weer hem? Nee, dat beslis ik niet. Het is zo dat normaal gesproken vragen via de lui en het gunst voor vandaag ook weer een aantal keren doen om motto's aan te dragen. Afgelopen jaar ging dat niet zo ganz goed. Is ook niet iemand die dat bedacht had. Afgelopen jaar had er Bart Storke kwam met het idee, er moet je meer doen met de muziek. Daar zijn je nu voorbij gezeten en daar is dit jaar het motto uitgerold. En het staat op uw prachtige hoesorde, dus wat dat betreft werd dat motto goed uitgedragen. Ja. De grote optocht van Heerlen, handvier begrepen op ons uurtjes, is bijna hij hingen op de Okerstraat. We gaan het zo meteen, na de reclame, alle nu metmaken. Best gelijk. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Carvitaal, Bakkerij Vonken en Brandbier.